Yo, Chris van IMT, vandaag met een nieuwe aflevering van Fortnite. En we gaan even kijken wat we vandaag weer allemaal gaan kunnen doen. En hoeveel mensen vandaag kunnen neermaaien. Dat ik net even iets te vroeg gesprongen ben, by the way. Niet zo dat ik daar naartoe, maar ik raakte altijd de weg kwijt. Dus ik kan toch wel mooi daar naartoe vliegen, waar ik nu naartoe wijs. De parachute gaat mooi laat open, dus... Dan heb ik mooie tijd om hier naartoe te gaan. Dus even een fatsoenlijk wapen en iets krijg. Achter ligt niks, maar daar ligt wel wat leuks. Nog best wel graag wat ik eindelijk wil hebben. Ik kan er gewoon zo bij. Wat is dit? Oh, ben ik invincible. Cool. Kun je leuk ontsnappen? Van andere mensjes. Oké, het is best wel weer pokken eind lopen. Dus ik denk dat het handig is om een suicide kill te gaan doen. Denk ik. Suicide kill. Wauw, Ido. Zelfs dat wordt al moeilijk. Voor jou, om dat goed uit te spreken. Nou, ik zag alleen niet wat de challenge trouwens was. Of het achievement, hoe je het kon noemen. Zo, even een iets andere gun. Hier ligt niks. Ik kan beter dit meenemen. Toen is er wat damage mee. Dat was F3, hè? Ja, dat is bouwen. Oké, hier is echt gewoon nada noppes. In ieder geval weer wat bouwmaterialen. Doe, ga kapot. Goed zo. Hoppa, en weer terug. Naar beneden. En hieronder lag nog iets van een... scoped weapon. Kijk eens aan. Daar hou ik van. En dan bood ik nog wat rozes. Maar dat heb ik niks aan. Of rozes. Paars. Jesus. Is allemaal suppressed. Ik ga gewoon door de muur naar buiten. Ik heb alleen geen shotgun. Dat is op zich best wel een little problem. Maar voor mij ligt hier boven op het dak altijd eentje. Oeh, een airstrike. Oké, I'll take it. Oké, ga hier eens kijken. Kijk, hier ligt weer zoiets van de shotgun. Misschien niet het allerbeste. Maar het beter dan niets. Laten we het daarop houden. Ik ga hem ook even kapot maken. Oh, ik moet dus 7 van die ammo crates openen. Alrighty then. Gaan we dat even zo doen. Ik wou bij in de buurt van gaan komen. En dan toch liever deze. Campfire. Een keer gaan kamperen. Ik was heel langzaam gaan rennen voor een storm. Ik hoop dat ik dat wel iets teken van een sneeuwscooter. Of iets van een quad of iets. Dat zou op zich wel heel erg fijn zijn. Want ik heb er niet zo heel veel mee te rennen. Dus nou mee te gaan teleporten heb ik ook niet. Ik heb wel een airstrike. Nou, een air pickup was. Gewoon een kwestie van doodgaan gaat worden. Of wat resources gaan verzamelen. Daar heb ik tenminste nog wat aan. Want ik ga die storm toch nooit voor kunnen blijven. Maar in ieder geval wat hout. Ik zie dat daar boven het hutje ligt. Daar heb ik tenminste iets. Of heb ik tenminste nog iets extra's erbij? Oké, en daarboven bij die plimps kan ik ook nooit bij. Ja, kan ik wel proberen, maar dan kom ik nog zo heel ver. Hey!
Dat was handig dat ik wat eerder had gekregen. Kom, bouwen. Goed zo. Zo is dat bouwen best een beetje glitchy volgens mij. Het voelde thuis wel vrij glitchy aan. Maar het gaat ook aan mij liggen. Maar ik ga sowieso dood in de storm, dat weet ik wel zeker. Daar zit nog iemand dood te gaan. Het allerliefste. Ja, en ik ga vanzelf een keer dood. Weet je wat, ik ga gewoon een suicide trap bouwen. Want dood ga ik toch wel. Banzai! I'm dead. That's a knife, but now can I stick to the battlefield? Ik probeer even daar bovenop te landen trouwens. Naar boven te landen. Oké, dat is ook best wel heel erg glitchy weer. And getting upwards. Waarom staat dat D boven? Oké, het zou trouwens wel. Ik denk dat deze wapen iets beter is voor kortere afstanden. Dat met zekerheid te zeggen. Maar ik heb zo'n vermoeden. Of iemand anders een keertje geweest. Maar ik nog niet. Oh god. Oh, dat ging met de nauwe nood goed. Hier nog een ammo box. No one knows. But no. Nou, de battle gaat beginnen. Tom, waar gaat dat dood? Jezus. Thaap, schiet langzaam. Even zo'n gevalletje voor mijn drumgun. Waarom heet dit ding eigenlijk een drumgun? Waar komt die naam nou eigenlijk vandaan? Van een ammo-magazijn? Ik even wat inventory ordening gaan doen. Zo. Getting a hell lot of damage. Maar nog niet voldoende. Hij leeft nog steeds. Oh, dat is een airstrike. Creative. Ik wil zeggen, nou moet je het al tevoorschijn gaan kunnen komen. Als je dat nou niet doet, dan klopt er iets niet. Ah, dit is nog niet gereload. Ik dacht toch echt van wel. Misschien even iets meer afstand. Dat kan wel eens helpen. Maar in sommige gevallen ook gewoon echt totaal niet. Nee, die zou waarschijnlijk al dood zijn. Alleen ik weet het nooit zeker. Want ze kunnen zo in één keer achter je staan. Dat is echt altijd het grootste probleem en waar je het meeste moeite mee kan hebben. Ik heb nog geen tijd om de airstrike te gaan gooien, want... Nog niet nodig. We zijn nog niet aan het campen in een gebouwtje. Dus nog in de fase van moeten gaan bouwen. Oké. Waar zitten de enemies? Daar dropt er wel één. Een mogelijke taak om überhaupt te kunnen raken.
Zo eentje die ik had kunnen neermaaien, maar. Hoppa. Piem, salabim. Die doet het niet meer. Die helaas nog wel. Achter de boom. Hoe heet dat pistool? Are you serious? Damage opponents with a shotgun. Ik heb dat ook niet gedaan. Of had ik ze toen gekild? Hey, storm in a bottle. Waarom kan ik niet zo vaak schieten? Die shotgun is echt sloom. Jesus. Die shotgun moet je echt alles raak schieten. Dan doe je echt een hell lot of damage. Maar als je één keertje mist. Oh, dat is een ramp niet te overzien. De boog gaat er ook eentje zitten campen. Oh ja, dan mag ik dus de kill weer niet afmaken. You're right. That's unfair. Als we meteen die loot crate hier kan krijgen. Echt wel enorm chill zijn. Mooi, twee airstrikes. Mohahaha. Oké, die is in ieder geval goed getemd door mij. Totaal niet. Ik weet dat iemand op mij aan het schieten was. Dat was balen. Gaan zo afstand geshot kunt worden. Het is tijd wat voor een lightning strijkje. Not lightning. Jezus, het is Call of Duty. Dat was echt een hele zielige shotgun kill. Ik hoor totaal niet waar die mensen zitten. Je weet wel waar ik zit. Is dat niet zo oneerlijk? Zo hoort het toch niet. Even kijken, waar zitten de mensen? Laat ik maar verder gaan lopen, want hier gebeurt ook niks. Die. Die heb ik meer aan dan aan andere wapen. Schieten van boven. Oké, ik ben eigenlijk helemaal klaar mee. Die airstrike gaat erop. Hop. En hop. Humiliated. Ik vind die airstrike, dat is best wel heel erg zielig om te gebruiken, maar ja. Died with a great fall. Lol. Je kunt het ook zo brengen, ja. Died with a great fall. Ja, oh, didn't stick the landing. Kun je het nog zeggen.
Jezus, hoe skilled ben ik? Wow, dat was een dikke harde frame drop. Ik was echt aan het kijken naar die frame drop eerder. Maar dat erbuiten. Oké, okay, ik kan mooi in die beam landen. Serieus, ook maar 40 damage. Oh my god, wat is dit voor een match? Dit is een terrible match. Super terrible. Waar zitten de mensen? Doe ik maar eens een keer naartoe. Ik heb ook totaal niet echt wapens waar je zegt van... Wauw. Echt perfect. Nee, eigenlijk totaal niet. En voor 100 kills is dit best wel weer heel slow. Langzaam potje. Oké, okay, niemand heeft dat gezien. Dat was echt weer zo'n hele zielige kill met gemaakt. Zo'n enemy. Oké, okay, we zijn matches klaar. Ik weet echt niet wat er gebeurde deze match, maar het ging gewoon echt niet. Dus maar laat even een like achter. Vergeet niet te abonneren en tot de volgende keer. Tot dan!